Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Bestuurscrisis verlammert sportclub Heerenveen. En een van de haardrolspelers in de Machtstriet zit nu bij ons aan tafel. Directeur-voorzitter Jelko van der Wiel. Vierde journalist Jaap Stalenburg en ik Cambuur-middenvelder Sander van der Streek. Goeie, dit is Bient Sport. Op de dag dat Heerenveen tegen Heracles Almelo speelt, maar dat de grootste spanning misschien wel op de burelen van het Abel Enstra stadion leidt. Heerenveen-voorzitter Jelko van der Wiel wordt ontslaan. Voorzitter van het stichtingsbestuur Onne Hettinga wil het ontslag net bevestigen. Maar zei wel dat ze afscheid nemen moeten van één of misschien wel meer directieleden. Het stichtingsbestuur had een dossier van het functioneren van der Wiel. Van der Wiel zou nevens dat dossier te min communiceren. En dat is het. Heren, welkom hier aan tafel. Jelko, laat ik u thuis zetten mijn compliment. Want voor een vastzitter die het zwier onder vuur leidt, ziet er opmerkelijk goed uit. Ja, ik heb een goede vrouw, jongen, die past op mij. Ja, of komt het door de visagie? Ja, die had er aan bijwerken. Ja, dat ik ook. Maar hoe gaat het? Ja, ik had goed. Ja? Ja. Maar bist nog vastzitter? Ja, ik kom correct bij Heerenveen wij, dus dat neem ik al voor. Ik ga niks oorjet. Er is niks oorjet? Nee. Oké, Sander, je bent natuurlijk ook wel het nodige gewend, hè? Want je hebt 2 jaar bij Vitesse gevoetbald. Niet voor niks, Hollywood aan de Rijn. Als er bestuurlijke onrust is, heeft dat ook weer zijn weerslag op de ploeg? Is dat zo? Nou, de trainer probeerde dat meestal wel erbuiten te laten. En wat er in het bestuur misging of de onrust die daar zat, die werd meestal eigenlijk niet bij de spelers... Jullie hadden geen last van? Hadden we geen last van, nee. Oké. Jaap, eventjes nou dan het Heerenveen-verhaal. Even voor de mensen die er misschien net zo goed in zitten. Want is het een soap, is het een klucht? Waar zitten we in? Nou, ik heb op Twitter gezegd, het is een parade van ijdeltuiten die om elkaar heen danst. En het is een dans om de macht. Het is een hele bizarre toestand. Sander zegt dat terecht. Sander van der Streek van je hebt in het verleden met meer clubs. Ajax heeft in het verleden gespeeld. Dan hield de Boer dat ook keurig met het elftal weg. Maar het is bij Heerenveen zo'n diep ingevreten crisis in de organisatie. Ik heb, Jelko wil het niet bevestigen, maar het is vanmiddag weer een personeelsbijeenkomst geweest waarbij een deel van het stichtingsbestuur, en volgens mij niet het meest slimme gedeelte van het stichtingsbestuur, heeft gesproken met de personeelsdelegatie. Daar heeft een personeelsdelegatie duidelijk gemaakt dat ze in principe achter Jelko van der Wiel staan en het huidige beleid en tegen eventuele nieuwe mensen zijn. En waar ik dan het meest over verbaas, kijk, dit soort conflicten zijn bij alle voetbalclubs. Maar dat er een stichtingsbestuur is waar iemand in zit, een autohandelaar uit Steenwijk, die al eerder aan het twitteren is dat Jelko van der Wiel maar weg zou moeten, al een half jaar geleden. Die op bijeenkomsten gewoon vreselijke dingen over Foppe de Haan en Riemen van der Velde zegt. Bestuursleden die in de wandelgangen, stichtingsbestuursleden tegen personeelsleden, ja, gewoon min of meer aan stemming maken zijn tegen Jelko van der Wiel en Wim Dijk. Ja, dat vind ik zo langzamerhand in Nederland bijna nog nooit vertoonde klucht. Even voor de duidelijkheid, ja, want hoe gekleurd of hoe objectief zit hierin? Want dan is natuurlijk journalist, aan de andere kant. Maar wel even een IPK te spelen, want Jelko zei, ik wil graag bij hem in zijn oorschouwen aan tafel. Maar dan wil graag dat Jaap er ook bij is. Nou, jij vroeg mij hoe ik het eraan kijk. Ik heb Jelko, en dan ga ik sta er redelijk objectief in. Hoe gek het ook klinkt. Ik heb een goede relatie met Riemen van der Velde. En dan ben je soms in Heerenveen ook besmet. Maar ik denk dat... Hij heeft een goede relatie met Jelko. En met Jelko. Maar goed, ik sta daar toch wel in die zin onafhankelijk in. Dat ik al wat langer zie wat er vanochtend in de krant stond. Dat er heel veel mensen bang zijn in de organisatie. Dat er toch bestuurlijk wat chaos is. Maar wat veel belangrijker is, ik heb ook wel kritiek op Jelko. Jelko weet... En voordat we verder gaan, even naar Jelko daar. Want Jelko, heel lang heeft hij stilhouden in de media. Ja, dat bedoel ik dus. Ja. En nou is het toch echt die vies zelf ook om die loer te jaren? Nou ja, het is net mijn lood. Het is, ik denk dat wat er gebeurt is, er is een grote onrust verder op een gegeven moment bij het personeel. Dat mag net. We hebben een prachtige club. We hebben een geweldig mooie club. En we hebben op een gegeven moment een club die een geweldige historie heeft, maar ik nog een fantastische toekomst in. Alleen dan moet je wel mijn wandelen op een gegeven moment schouder naar schouder staan blowen kennen. En wij zien dingen gebeuren en we denken, dit kan het meer. Dit komt op een kop verkeerd, dat had in de krant ook zijn. En dat moet een luisteren worden. Het gaat er net om mensen te slachten en te slachtofferen. Dat gaat er absoluut niet om. Dat mag we net waar. We moeten zorgen dat we deze club op een gegeven moment weer gewoon professioneel zetten het leiden.
en runnen. En geen oren belangetjes en de supporters jaren. Want de supporters een spandoek ophingen. En die zetten op het spandoek op een gegeven moment. Jon Heim nog eens een keer met de kern bezig. Dat is de voetbalclub, verleden week. Nou, dat is snoeihard de juiste bewoording. Ja, maar het is best wel lastig voor een boetesteender om het al hier nog wat te volgen. Hè? Van waar is nou eigenlijk de baas? Dat is het vastzitter. Maar de Boppen zit toch echt weer een stichtingsbestuur. Ja. Even voor de meesten thuis, even op kaart zetten om het even misschien wat begrijpelijker te krijgen. Ja. Na de revolutie van Vlienier kwam er een nieuwe organisatie. Er kwam een stichtingsbestuur. Maar als doel een afvaardiging van alle geledingen van de club. Sponsoren, supporters en vrijwilligers. Voorzitter daarvan is Anna Hettinga, de man van verviesbedrijf Arriva. Dit stichtingsbestuur zorgt voor de volgende clubstructuur. Het zogenaamde one-tier board, met 100 leden. 3 leden die de dagelijkse leiding hebben. Wim Dijk, Ben Takkenberg en Hans Vonk. Daarnaast scoren 3 leden geregeld om mij te praten over de gang van zaken. Egon Dijkstra, Geert-Pieter Vermeulen en Jaap Schuurmans. Boven deze leden stiet dan nog een onafhankelijk voorzitter en dat is Jelko van der Wiel. Ja, Jelko, dat is dus de voorzitter van de one-tier board. Maar het stichtingsbestuur is dus eigenlijk het hoogste orgaan van de club. En dat stichtingsbestuur, dat wil van DAO. Nou ja, het stichtingsbestuur is in wezen beheert de aandelen, Samassetjen. En beheert de licentie, die keurt de begroting goed en de jaarrekening. En het goed is juist die 2-3 keer per jaar. Ja, maar die willen van DAO. Ik ga wat lezen op de hele tekst. Alleen ik denk dat dat stichtingbestuur, en dat is het mooie wel van dit stichtingbestuur, die had op een gegeven moment, het heet een stakeholdersbestuur. En wat dat betekent is in wezen, dat de verenigingen, zoals de supportersverenigingen, de sponsoren, maar ook op een gegeven moment de vrijwilligers, acties, die ben vertegenwoordigd in dit bestuur. Alleen het is wel belangrijk dat die achterban ook weet wat je speelt en wat je bad. En wat hier op een gegeven moment aan de hoorn is, denken wij, en denken we net alleen, dat weten we zeker, dat die achterban dat op die het raadpleegt is, sterker nog, die is heel let raadpleegd. En dat je al maanden hoe sprutsen wil, want je weet het zelf ook, je wil al maanden hoe sprutsen, en je maar vaker gaan met de pons sprutsen. Ik zei jongens, nou leven we nog gewoon verstoonbroeken. Het gaat voor de club en Gerk was een geruchtje, maar daar mag maar net op ingaan. Maar het gaat er natuurlijk om dat die achterban weet wat er gebeurt. Maar dan kun je mijn wandel zeggen als bestuur, oké, het matik natuurlijk, het matik wat mij nog brandt op de lippen, dat ik even heel kritisch mag zijn. Hoe heb je het zo ver kunnen laten komen? Dit speelt al een jaar. Alle roddel en achterklap is ook al minimaal een jaar bezig. Heb je niet te veel allemaal op zijn beloop gelaten? Nou, dat denk ik niet, Jaap. Ik denk niet dat het op zijn beloop gelaten is. Ik denk dat het... ik ga in het Nederlands een beetje verder, maar je verstaat het Fries, geloof ik. Nou, dan doen we het in het Fries. Ik denk dat de clubcentrale houden, dat hebben we steeds geprobeerd. En we proberen op een gegeven moment mijn wandelen... Ja, maar heel simpel. Als ik voorzitter ben en er wordt door het stichtingsbestuur over mij via Twitter geroddeld, dan treed ik op. Ja, nou, je zoekt geen leiderscapaciteit, nou, je communiceren net goed, je bent net echt een boegbeeld voor de club. Het zijn alle jaar ontijgingen eigenlijk van het stichtingsbestuur. En dat is echt de reden die ze nou onvieren, omdat we steeds, wij willen eigenlijk van der Wiel Maar dat communiceren ze dan via de parsen en net rechtstreeks met jou. Nee, nou, en ik denk dat wij nemen als je een boegbeeld, het ben mooie kreten op een gegeven moment, maar een boegbeeld op een gegeven moment, je kent het zeggen, er zit een sticker op en dat is een boegbeeld. Het gaat om een club, dat gaat de eerste instantie om. En visie en leiderschap, nou, wij gewoon zijn, en met wij praten Hans Vonk, Wim Dijk en ik, wij een voorstel in, wij zijn, oké, als dat ze is jongens, als wij fouten maken, of wat net goed was, hoe leiderschap, hoe visie, of hoe het verbinden, al die kreten die we bedenken kennen. Dit nou is een onafhankelijk onderzoekje, echt een onafhankelijk onderzoekje. Dit nou en we bedoelen ermee, dan mag het maar alle personeel praten. Ja, dan was iedereen die het wil op een gegeven moment, die moet zijn zegje eraan kennen. Maar dan ben je toch eigenlijk wel waarom bij, dat bedoel, hebben bij de vierde revolutie, dus 2 vrienden hebben het echt. Ja, maar we gaan net alle personeel praten leren. Op een gegeven moment, wij praten nu alle personeel, maar er is onrust bij personeel. En doordat ik maar de stakeholders op een gegeven moment. Door dat nog maar eens, ja, en dan mij stik nog steeds we meer op een afdeling, maar door het onafhankelijk. Ja, en als je het onafhankelijk door op een gegeven moment, en daar hoef ik net bij te zitten, en daar hoef ik geen invloed op, absoluut wil ik dit dienst. Je moet zien op een gegeven moment dat de mensen, die maar hun zegje doen. En net op een gegeven moment denken, jongens, we maken een onderzoekje, zodat wij het even bepalen, en die mij komen. Maar het draait net alle jaren gewoon om macht, want de gemiddelde supporters zullen toch zoiets hebben van, jongens, mijn club gaat aan ze naar de Filistijnen. Ja, nou, je krijgt de indruk zo langzamerhand wel dat er een omdraaiing wordt. Maar dat zou jammer wezen, want nogmaals, wij vinden... De club is een prachtige club. Ik zit er op een gegeven moment net voor mezelf. We zitten er voor de mensen. Ja, en daar bedoel je verstaan. De mensen die elke dag zeggen, Jacco, we willen graag bloost, we willen graag komen. En let het maar onderzoeken, let het maar bevestigen. En steeds maar wat fout door.
Maar waar ik mij dan al verbaas weer, ik blijf me verbazen wat er daar gebeurt, is dat er een onafhankelijke voorzitter zit, dat is Anne Hettinga, die vervolgens in de media niets anders doet dan spiritus op het vuur gooien door te zeggen dat de bestuursleden worden ontslagen die van niks weten. Wat te vinden van het functioneren van de voorzitter naast mij. Ik van ja jongens, voorzitter van een stichtingsbestuur in crisissituatie hoort toch iets van wijsheid te hebben. Die hoort toch een neutrale positie in te nemen. Die hoort met oplossingen te komen en niet met olie op het vuur te gooien. Maar zit nou in kamp Jelko of zit nou in kamp Sneek? Ik zit in geen enkel kamp. Ik zit in geen kamp. Ik kijk alleen wat er gebeurt. Ik kijk er kritisch als journalist naar. Ik ben, dat weet Jelko, tamelijk kritisch ook op de manier waarop hij als leider dit proces het afgelopen half jaar in ieder geval wat communicatie begeleid heeft. Ik zit in geen kamp. Ik constateer wel dat er vragen zijn. Ik bedoel, er wordt nu in de media ook gespeculeerd over commerciële belangen. Vanuit, laten we dan maar nu, want het woord is gewoon het kamp Sneek, wat ik niet had willen gebruiken, dat de mensen geld willen verdienen aan de kamp Sneek onder onviering van Anne Hettinga. Nou ja, luister, Anne Hettinga, goed, daar zit Dijkstra bij. Er wordt nu gespeculeerd. Egon Dijkstra, dat er geldstromen worden opgezet vanuit Sneek om het te verdienen aan Heerenveen. Met zakelijke belangen van Egon Dijkstra, dat die krijgt wel dat bedrijven onderhandelen en handeldogen met Sportclub Heerenveen. Dat kan een rol spelen. Kijk, ik weet daar niets van. Ik weet alleen wel, en dat zal de komende week wel blijken. Er zijn allerlei researchjournalisten nu mee bezig. En als het zo is, dan komt die waarheid wel boven. Dat weten we hier aan tafel niet. Er zijn geen keiharde bewijzen. Dus daar moeten we heel voorzichtig in zijn. Maar er zijn te veel verhalen rond de club. Want we zijn al 2 jaar nooit de Veenrevolutie. En we hier eerst Robert Veenstra. Toen kwam die hele nieuwe structuur. Wat ben we nou eigenlijk opsketten? Ja, die structuur is gewoon heel slecht. Ik bedoel, ik ben het volkomen eens met de ondernemingsraad destijds. De ondernemingsraad heeft negatief geadviseerd. Vies je de structuur echt slecht? Ik denk, je kunt zeggen de structuur is slecht, maar ik ga van de week dat ze niet in zijn. Er wordt zijn van zo'n is te volle, 4 is beter, of iemand met traaien commissarissen. Natuurlijk, hoe liet ze de groep is, hoe flexibel en snel het handelijk is. Maar je kunt ik zeggen, een houdelijk is met 2 mensen, dat kan ik steken. Het gaat om respect en vertrouwen. En het gaat om afspraken mee te zien. En het gaat om de voetbalclub centraal houden. En dan maakt het natuurlijk wat voor structuren hast. Maar als de voetbalclub centraal stelt in eigen belang net. En ik bedoel, dus gewoon, het gaat om een club. En als de respect van de ander, hoe net al dit eerste wijs mijn ander, maar dan kun je het uitspreken. Ja, en dan is een structuur, met alle respect, is net eens zo belangrijk. Dus eigenlijk kan het gewoon sablowen, Visto, zou het nou is. Ah, ja, en de koe in koppen erom en Orne Hettinga kan blowen en dan kist ook blowen. Maar dat kist ik onderzoekje. Dat kist ik even door in een onderzoekje en let de mensen daar nou eens in mij praten op een gegeven moment. Let de mensen praten op hoe denken die erover en jou daar even de roem tonen. Dat kist een onderzoekje net aan. Functioneert het wel of functioneert het en waarom functioneert het net? Maar nogmaals, het gaat net om een aantal mensen. Natuurlijk, hoe minder mensen, hoe beter. En misschien zo beter wij met traaien erboven. Nou, ik leer het zo kennen. Maar het gaat om vertrouwen en respect en de voetbalclub centraal. En dan kan alles functioneren. Goh, het rommelt wel, hè, daar. Kon je iets volgen? Ik heb het wel aardig kunnen volgen, ja. Even over voetbal dan maar. Want Heerenveen speelt nou straks tegen Heracles Almelo. Lastige ploeg, hebben jullie ook tegen gevoetbald? Klopt, ja. Slechte herinneringen aan? Hele slechte herinneringen. Ene meneer Tanane. Die doet vanavond gelukkig niet mee. Dat is dan weer een vaardeal. Waarom is het op dit moment de revelatie eigenlijk van dit seizoen? Staan op de 3e plaats. Waarom is het zo lastig tegen hun voetballen? Het is eigenlijk... ze zijn iets verder naar voren gaan voetballen als vorig jaar. Dus dat is misschien wel het positieve van hun kant dan. Ik denk dat het toen wij dus tegen speelden, dat we wel echt een hele erge off-day hadden. Plus dat er toen een hele nieuwe verdediging bij ons achterin stond. Wat het niet echt makkelijker maakte. Ja, en op dat moment had Tanane het aardig op zijn heupen. Maar vind je de verrassing eigenlijk tot nu toe, Heracles? Ja, ik vind het wel een verrassing, ja. Een van die spelers die nou bij Heracles speelt, die kennen wij ook nog vanzelf. Dat is Ramon Zomer. Hij had 3 seizoen voetballen bij Heerenveen. En ja, hij heeft iets nice, hè? Hij zit in Zaken, lid 2 Vicent. Het zwart-wit voert de boventoon. De vlag gaat rond, de megafoon. De sfeer is goed, ja, zing maar mee. Heracles Almelo! Ja, ik ben hier een sportzaak begonnen een maand geleden. Is het eigenlijk niet heel ouderwets? Ja, ik zat ook inderdaad te twijfelen tussen sigarenzaken of nee. Maar goed, het is misschien wel ouderwets en een cliché bijna. Maar goed, net wat ik zeg, ik heb altijd de droom gehad om iets te beginnen, een eigen bedrijf. En altijd wel 1001 ideeën gehad. En toen kwam dit eigenlijk een beetje op mijn pad. En ik denk, nou, dan is dit mijn kans. Ik heb een maand geleden ben ik open gegaan en een dag van tevoren kwam ik erachter dat ik eigenlijk geen enkel Heracles shirtje had in de zaak. Dus toen ben ik nog langs de fanshop gegaan en heb ik daar nog de Heracles shirtjes uit de fanshop getrokken. Dus vandaar dat ik deze shirtjes ook heb hangen. En
Nee, ja, goed, het is altijd leuk om de shirtjes te verkopen waar je zelf dan ook daadwerkelijk speelt. Dus ja. Maar een echte Ramon Zomer hangt er niet tussen? Een echte Ramon Zomer hangt er niet tussen. Ja, die raken aan de straatsteen niet kwijt natuurlijk. Dus alsjeblieft. Bedankt. Jo, doe je hè? Ramon, Ja? gebeurt je dit nou vaak? Nou, niet zo heel vaak hoor. Het is net dat jullie er zijn nu dat maar gebeurt. Maar... Nu snel gegeven, daar is van dichtbij het niet zo heel moeilijk om voor 2-1 te zorgen. Zomer, Ramon Zomer, helemaal vrijgelaten bij de tweede paal. Ja, ik kijk positief terug op Heerenveen, ja zeker. Ja, dat is altijd leuk om tegen je oude club te voetballen. En nou ja, in dit geval is dat natuurlijk ook leuk. En, wij draaien goed. Heerenveen heeft het op dit moment wat lastiger. Maar dat zegt nog niks over de wedstrijd. Ik denk dat het een leuke wedstrijd kan worden. Wij spelen thuis en thuis doen we het tot nu toe hartstikke goed. En we doen het überhaupt goed in de competitie tot op dit moment. Dus misschien kun je ons van tevoren als favoriet bestempelen. Maar Heerenveen is nooit een makkelijke wedstrijd. Eindstandvoorspelling voor vrijdag? Ja, dan ga ik voor een 2-0 overwinning. Van Heracles natuurlijk. 2-1 voor Heracles. Ja, mooie zaak. Denk jij überhaupt... Kijk uit op dat kunstgras daar, hè? Dat weet je. Want kijk jij wel eens over je carrière heen? Zo van, hij begint dus nou een sportzaak. Denk jij daar ook al aan? Dat soort dingetjes? Of ben je er tot... Ja, sigarenzaak? Of ben je helemaal niet mee bezig? Eigenlijk op dit moment niet. Natuurlijk denk je wel na over wat er na het voetbal misschien moet gaan komen. Maar op dit moment focus ik me 100% op het voetbal. Dus dan speelt er nog niet echt iets anders. Nee, heb je het een beetje naar je zin hier in Leeuwarden? Ja, heel erg juist. Ja, zeker. Ja. Ik vind het heerlijk om bij de club te spelen. Ik krijg vertrouwen. Dus, het Cambuur draait misschien een beetje stroef, maar met jou persoonlijk gaat het wel goed volgens mij. Ja, persoonlijk draai ik wel lekker. Het draait misschien nu niet echt goed met Cambuur, maar dat is meer op de punten. Want het voetbal, moet ik zeggen, is niet slecht of zo, vind ik zelf. En dan, de punten komen vanzelf wel. Ja, maar je scoort ook best wel veel. Hè? Vorig jaar 7 keer, dit seizoen heb je er ook alweer 2 in liggen. En wat me dan opvalt, jij schiet eigenlijk altijd tussen de palen. Ja, dan moet je ook doen. Dat is wel verstandig. Wel scoren, ja. Nou ja, maar dat is wel vaak zo. Je schiet niet vaak naast of over. Nee, ja, jij zegt het, maar doelgericht misschien wel. Zo iemand zoeken is nog bij Heerenveen, hè, Jelko? Ja, zullen we Jelko even lekker maken? Even wat mooie acties van Sander. Ja, voornamelijk doelpunten. 1 klein dingetje, een rode kaart. Maar heb je eigenlijk altijd veel gescoord? Vroeger ook al? Vroeger speelde ik bij een amateurclub en dan vooral op het middenveld. Bij Barneveld? Bij Barneveld, ja. Daar heb ik op zich wel aardig wat doelpunten ook gemaakt. Als middenvelder? Ook als middenvelder en als spits een beetje ertussenin. Dus ja. Ja, en daarna ging je dus naar Vitesse. En je bent eigenlijk door Cambuur opgevist uit Estland. Want je voetbalde bij Tallinn. Hoe ben je daar terecht gekomen? Op dat moment was Tallinn een satellietclub van Vitesse. En ik wilde graag verhuurd worden, omdat ik op dat moment geen uitzicht zag om bij Vitesse bij het eerst aan de bak te komen als het ware. Dus toen wilde ik wel een leuk avontuur aangaan. En toen ben ik eerst met mijn vader naar Tallinn geweest om te kijken hoe het daar was en zo. Want ik ken het. Ja, het is echt een fantastische stad. En ook een van de grootste clubs, of de grootste club van Tallinn? De grootste club uit Estland, ja. Of van heel Estland? Ja. Kijk eens aan. En ze hebben ook Champions League gespeeld volgens mij. Was je er in de zomer of in de winter? Ik kwam er in februari en de competitie is daar om november afgelopen. Dus ik was net op tijd weg. Ja. Maar hoe was dat? Want dan kom je daar dus en je was toen 19 jaar. En dan ga je kijken met je vader. En dan zeg je, nou, dit is eigenlijk wel wat. Maar op een gegeven moment gaat je vader ook bij een vliegtuig. En dan sta je daar met je koffertje. Nou, het nachtleven staat fantastisch. Ja. Moet je vertrouwen mededelen. Oké. Ja, zo gaat het natuurlijk niet helemaal. Je wordt natuurlijk goed opgevangen door de club. Ik ben eerst heb ik gekeken in een hotel verbleven. En daarna heb ik met de club een appartement eruit gezocht. Gewoon zo, ik denk dat het ook in Nederland zo gaat als je vanuit het buitenland komt. Dus je wordt daar gewoon goed opgevangen. Ik zat daar heerlijke 9 maanden in een appartement. Had het gewoon goed voor elkaar. Heb je wereldtijd gehad, hè?
Ik heb het gewoon heel goed gehad. De club kon het... ik speelde alles. Was basisspeler gewoon. Gewoon een basisspeler, leuke club. De jongens vingen me heel goed op. Spraken allemaal heel goed Engels daar. Hebben de beker gewonnen? De beker nog gewonnen. Dus ik heb een fantastische tijd daar gehad. Ja. En je hebt nog een contract tot 2018. Ik denk, dit is echt een jongen. Wat kan je nog geld over het Jaap? Ja, als Alves nou even het bed warm houdt in Heerenveen voor 2 jaar. Dan kan Sander daarna aansluiten, de spits bij Heerenveen. Ja, AZC wordt zeker haar oer Afonso Alves. Want komt hij nou of komt hij niet? Hij moet gewoon komen. Ja, toch? Ja, toch. Jelko, kom op. Ja, maar heb ik ook een technisch dan is er ook gelijk geen crisis meer rond Sportclub Heerenveen. Okay. Want dan lopen de supporters in Polonaise achter je aan. Echt. Ja, ben je echt fan van... Ja, ik ben sowieso fan van iedere spits die afwijkt van het normale in de Nederlandse competitie. Wij hebben gewoon niet meer dat type spelers in Nederland. En het is toch gewoon, dat zijn spelers waarvoor je naar het stadion komt als ze goed zijn. Ja. Met alle respect voor iedereen die... Maar Luc de Jong is natuurlijk geen Alves, bijvoorbeeld. Nou, dan heb je bij Feyenoord nog een idioot, die Kazim, weet ik veel. Dat is hem ook niet. Maar Alves is toch, als je die man er in de Nederlandse competitie krijgt, dat is voor het hele Nederlandse voetbal goed. En dan met alle respect voor wat er nu bij Heerenveen in de spits staat. Ik vind hem toch zelfs half in vorm nog 2 maatjes groter dan Tevreden en Veerman. Ja. En wat is het Jelko? Ja, ik denk dat we even de tijd nemen, maar dat we met even rustig. Oh, dat is diplomatie. Dat is diplomatie. Ik denk dat is die jongens te kwaad. We gaan hartstikke goede voetballers. En we moeten even de draai vinden. En Alves is natuurlijk een fantastische voetballer best. En maar eerst even zien hoe Alves fit wordt. Maar dat kon ik net. Maar als hij nou fit wordt dan? Ja, maar Alves is hier op een gegeven moment, wat we begrepen hebben, bij een vreun. En die wil graag met je mee trainen. Dan hebben we dat eens even zien. En natuurlijk, hij heeft prachtige goals maken. Ja, precies. Dus de motivatie is goed. Dat is absoluut zo, ja. Maar goed, het is... We hebben fantastische voetballers bij Heerenveen en dat weet je merk. Ja, wat vind jij, Alves? Ken je hem? Ja, ik ken hem wel natuurlijk. Ken je hem van die 7 doelpunten. Daar kent iedereen hem denk ik van. Maar, Almelo siddert toen ze hoorden dat Alves weer mee ging trainen. Ik kan me voorstellen, ja. Maar het is maar net wat Jelko zegt. Als hij fit is, dan kan hij waarschijnlijk wel wat voor een ploeg betekenen. Maar daar moet je nu eerst op wachten. Hoe fit is die, Jelko? Nou, wat voor informatie krijg je daarover? Ja, ik heb heel weinig informatie erover. Maar hij loopt wel in de sportschool en hij traint wel met de belofte. Hij is er fanatiek mee bezig. En ik denk dat Jim aan de lijn van mij wint als jongen. Maar hij had eerst de West. En we zullen aanstaan op internet. Ik Griff nog even verder praten over Afonso Alves. Eerst nog even over jouw ambities, Sander. Want je hebt dus nog een contract tot 2018. Jaap en ik hebben net geconstateerd, Cambuur gaat flink geld aan jou verdienen. Maar wat wil jij? Ik wil het liefste zo het hoogste mogelijk uit mezelf halen. Want je bent nu 22, je bent hartstikke jong. Ik ben nog jong, ik heb nog tijd zat. Dus vandaar dat ik ook mijn contract heb verlengd bij Cambuur. Omdat het gewoon goed voelt. En ik het zag als een beloning van Cambuur ook natuurlijk. Hoe kwam je eigenlijk op de radar bij Cambuur terecht? Want je hebt eigenlijk nooit je debuut gemaakt in het Nederlands betaald voetbal. Nee. Dan zit je in één keer in Estland of Tallinn, Flora Tallinn. Er zijn niet veel momenten dat ik denk aan Flora Tallinn. Dus ik denk dat je ook een beetje uit beeld was geraakt bij de Nederlandse voetbalclubs. Maar toch had Cambuur jou in de gaten. Ja, dat klopt. Marcel Keizer die had me geïnformeerd eerst bij Telstar. En op het moment dat hij naar Cambuur ging als technisch directeur, toen heeft hij me bij Cambuur ook neergelegd. En toen zijn ze me in de gaten gaan houden. Vooral toen ik terugkwam uit Estland, toen heb ik nog bij de belofte van Vitesse veel gespeeld. Goede wedstrijden daar gespeeld, de tweede helft van het seizoen. En daardoor heeft Cambuur me opgepikt, denk ik. Ja, en dan straks via Cambuur eerst naar een subtopper in Nederland, dan naar een topper, dan naar het buitenland, Barcelona, Oranje en dan komt alles vanzelf. Waar kan ik tekenen? Dan dat zal het mooi zijn. Zo gaat het toch? Ja, tuurlijk. Hey jongens, we gaan eerst naar de quiz. Henk en Henk. De vraag van deze weekend gaat over Henk Veerman. Want hoeveel competitiedoelpunten scoorde Henk verleden seizoen in dienst van Sportclub Heerenveen? Is het A, 1, B, 2 of is het C, 3? Mail je antwoord van naar biend@omroepfriesland.nl en win dit originele Sportclub Heerenveen dekbed oertrek. Lekker sliepen.
Ja, en de winnaar van Vriendenweek is Jelse Tijken. Zit nou onder in beeld uit Jouwert. En de Cambuur retrobal die wordt naar hem opstuurt. Ja, Jaap, wie is er weer onder het sms'en, onder het appen? Is nog het laatste nice? Nee, ik ben een junk als het om nieuws gaat. Dus ik zit echt de hele dag met dat ding in mijn hand. En er is nog geen Jelinek-kliniek die daar een behandeling tegen heeft. Maar ik heb nieuws voor Jelko. Er is geen nieuws uit het Abel Lenstra stadion. Ik heb begrepen dat de bus voor het personeelsuitje naar Heracles veilig vertrokken is. Oh, dat gaat gewoon terug? Dat personeelsuitje in Halmelo? Ja, ik hoor ik mij best, maar ja, we bellen, dus het is normaal weer maar prioriteiten, hè? Maar dan is het aanstaan nog naar de wedstrijd? Ja, we gaan naar de wedstrijd, zeker. Okay. Ja, de bus is inderdaad, ik geloof kwartier rijden met personeel is vertrokken. Maar dat wordt wel een gezellige jong. Dat hoop ik wel. Ja, want het laatste night wie dus dat het personeel dus eigenlijk achter die stiert. Ja, ik ben er net bij best. Dus ik ben, dat is de informatie die ik heb. Dat zeg ik dus. En ik ga verder. En ook achter het besluit, ook achter het besluit vanwege het vertrek van Jette, Joost Jette. Van Joost Jette, de commerciële man. Ja. Oké, nou ja, hoe lang wordt dit nog dan, Tinksto, Jouko? Ja, ik weet het net. Wij hebben besloten naar naam, dus ik kan er naar de oordelen Arjen. Dus ik bedoel, wij doen het best. En het bloed wordt zo lang we dwaan matten. En ik hoop dat we het heel lang dwaan blauwen maaien. Dus nogmaals, het gaat er net om een mens en het gaat om een club. En daar maar voor staan blijven. Exact. Oké. Jongens, we doen zelfs verslag op de radio van de beide Friese ploegen. Joen, dan speelt Sportclub Heerenveen al in het Polmanstadion in Heracles Almelo. Collega Roelof de Vries doet van 8 uur af live verslag van die wedstrijd. En sneun dan riet Geert van Tuin 350 kilometer naar het zuiden om verslag te doen van de wedstrijd Rode JC Chin Cambuur. Heren, tegen dank. Ons Safir Bien Sport op televisie. Maar je weet het, op de vrees geven we op internet altijd nog even wat langer terug. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/bien. Want we moeten het toch nog even naar oer alvast, hè? Ja, toch, dat willen we gewoon. Dus, waar weet, onderdaast en oors alvast een goed weekend. Dag. Sport op internet. On tafel nog altijd een vastzitter Jelko van der Wiel, Cambuur middenvelder Sander van der Streek en journalist en columnist Jaap Stalenburg. En we hebben even verbinding met collega Roelof de Vries. Jo kennen wel. Hij zit in Almelo. En Roelof, daar bent bij de wedstrijd van Cels Assen. Wat is de opstelling van Heerenveen? Benamen, waar zit er in de punt van de onval? Ja, Henk Veerman zit in de punt van een onval. Mitchell tevreden is min of meer passeerd. Ik nou net ging om Fit West deze week. Dus een basisplak voor Henk Veerman. Aha, en van waar is die bron? Komt u uit het stichtingsbestuur? Nou ja, ik hier helaas Pieter genoeg weer neer toe melden. Weet ik het wel, ja. Nou ja, ik zo aan op het opstellingformulier. We wien juist bij de training Lodewegers worden neer toe sissen. Maar Henk Veerman zit in de spits. En efterin, Wol Sint-Juste, die had de hele weekend net mooi getraind. Maar hij zal toch spelen. En ik, Sam Larsson, Juster voor het eerst pas mooi getraind. Zullen in de basis beginnen. Dus hij is dezelfde opstelling, hè. Weg in Branko van de Bomen, Pelle van Arnold als controlerende middenvelder ervoor. Lucas Bijker links. En dan onder de achterkant Stefano Mazzo. Oké, en dat is wel redelijk opvallend. Vooral dat Sint-Juste dus mooi van kind. Hij is toch fit genoeg. Hij had net mooi getraind, maar ja, ik denk eerlijk zijn dat ze denken van ja, als Sint-Juste fit genoeg is, dan moet hij altijd spelen. Want ja, de nieuwe Rijkaard had hij zien bijna al. Dus ik zou hem altijd opstellen, die Sint-Juste. Oké, Roelof, dank jongen van die benadering en even die visie op de wedstrijd Heracles Almelo Chin Sportclub Heerenveen. Dan toch een verrassing, Veerman in de punt, dat hij toch speelt en dat hij de vakken krijgt, Boppen tevreden. Ja, nou, ik denk dat de trainer goed bezonnen. Dus de training wordt bezonnen. Dus de trainer heeft altijd gelijk, hè? Nee, de trainer is baas. Zo simpel is het. Zo is dat. Ja. Heb jij trouwens voorkeur, wie vind jij een betere spits? Henk Veerman of Mitchell tevreden? Ja, ik heb niet met beide jongens gespeeld, dus ik kan er. Maar van de beelden gezien op televisie? Ja. Wie zou jij het liefst bij Cambuur zien? Veerman of tevreden? Volgens mij hebben we bij Cambuur al spitsen genoeg. Dus, dat is ook diplomatiek, hè? Je kan zo weer voorzitter worden bij Heerenveen, joh. Dan even nog of het stichtingsbestuur, wie weet. Jongens, even Afonso Alves. We hebben het secret al even behandelen. Maar zou hij nou zou hij een versterking wezen van Heerenveen? Ja, ik denk dat mij gewoon heel nuchter is. Hij is op dit moment net fit. En hij is op eigen verzoek iedere keer. Nou, het is mooi dat zijn jongen mij trainen kan. Dus we willen dus graag verrassen. Maar hij staat op dit moment net in. Ik denk dat we daar even normaal in het baan blowen. Maar we gaan een fantastisch team. Nou, en dat die jongen ons verrast op een gegeven moment, dan zullen we dan weer. En de trainer die volgt hem, want hij doet mij. Joko, ik nuanceer het. Jullie hebben een fantastisch team. Maar het probleem zit in die spits. Dat zijn de doelpunten.
dan is het toch niet onlogisch om te speculeren over een half fitte Alves, die misschien nog beter is dan een fitte Veerman. Dat is mooi dat je hem speculeren, dat is ook hartstikke mooi. En dat houdt de club levend. Maar is het een no-go? Is het no-go dat hij komt? Wees dan iets duidelijker. Nee, dat hebben we net zijn. Maar ik denk dat hij gewoon hij is hier op eigen initiatief. Hij het regelt aan mij, maar ik denk dat ik verdiend op een fantastische motivatie. Nee, maar als die ruimte er is, dan is het mooi dat kind. Maar ook fit, de trainer had een hele heldere uitspraak hoe die ik voor hem op een gegeven moment. Maar even, ja. Wat is die mooiste herinnering aan Afonso Alves? Ja, ik denk Heracles, maar we zeggen. Heracles, ja, die zo'n doelpunt toch wel. Natuurlijk, ja, maar goed, het is een. Er hing bij mij op kantoor best. Ik wilde hingen 2 grote foto's, die hongen er al. En de ene daarvan is van Huntelaar en de andere is van Alves. Maar dat net vanwege de doelpunt. Dat wie vooral omdat ze een heel soort centen opleveren. 20 miljoen naar Middlesbrough. Waar de hele morgen vol hing in Arjen. Maar even, omdat het kind, even wat mooie momenten van Afonso Alves. Alves, mooie vrij schop, het is raak. Heerenveen leidt met 1-0, omdat Roorda op het verkeerde been staat. Ja, als je dit zo ziet, Sam, dit is wel genieten, toch? Ja, dit is zeker genieten. Het is wel een spits met veel kwaliteit. Ja, vooral ook de vrije trap natuurlijk. Hè. Dat is, hij zegt gewoon echt. Toen in die tijd was het echt elke vrije trap op de helft van de tegenstander was gewoon een 100% doelkans. Ja, dat heb je in de gaten. Ja. Dat is, ik denk. We steeds van hij is net volle conditie van Noorden, voor een vrije trap. Weet je wat ik nog een leuk bijkomend aspect vind? Hoorde ik dat hij ook in Scandinavië, in Zweden en Noorwegen nog steeds een soort heldenstatus heeft. Ja, in Zweden met name. Ja. Dat toen hij daar die kleedkamer in ging, dat die Zweedse spelers bijna van de bank vielen. Die kreeg iets van daar komt nu een god binnen. Hij heeft 6 jaar bij voetballen in Zweden met Örgryte en bij Malmö. En bij Malmö heeft hij het met name dat laatste seizoen zo fantastisch gedaan. Hij is daar nog zo onwaarschijnlijk groot. Ja, en ik ben een absolute fan van die man. En als ik hem maar enigszins kan duwen om hem hier te krijgen, zal ik dat niet laten. Maar hoe reëel is het dat hij komt? Alles kan. Ik bedoel, van mij had Sibon weer ik ouder als 30. Hè? Dus ik bedoel, alles hij is relatief jong. Harris Huizing, wie zou 30? Harris Huizing is een fantastische voetballer. Dus alles mogelijk. Maar wij vinden de trainer, maar daar zelf wel beslissen. En natuurlijk met de technische staf, et cetera. En dat wordt goed altijd in jongen. Dit is trouwens wat hij zelf zei. Afonso Alves. Als ik dan de Zweedse jongens bij ons heb, Sam Larsson en Simon Tern. En je ziet hoe hun hem nog kennen vanuit die periode dat hij ook in Zweden heeft gespeeld. En die zei, he was king there, he was king. Hè? Zo van, hij was de grote baas. En fantastisch veel goals gemaakt, veel betekend voor Heerenveen. You know, I'm not fit now to play again. I need time. I don't know how many time, but I still train. I still make power training. I don't know when I can play or not. Is it for you a serious option to play for Heerenveen this year? Yes, I think so. Ja, hij wil zelf dus heel graag. Ja. En eigenlijk, als je gewoon jaren naar het Wijd Lodewijk, die zet het door wagen waar je het epen. Ja. En de voorzitter doet het ook. Ja, nee, maar of is het gewoon zo? En wat we reëel wijzen, hij komt van boeten de EU, dus met er minimaal €398.000 verdienen. En is het dus daarmee het verhaal klaar. Hij kost geen transfergeld. Nee, oké, maar voor jou een ton, dat we ermee betalen toch bij Heerenveen? Een pro-deel voor dus. Ja, maar dat wordt ook gewoon absoluut net meer betalen. Nee, maar wel weer blowen. Dus ik denk dat we even zien maar de jongens van eerste positie hoe fit is er. Ja, maar dan nog. Is jouw een ton salaris? Kind dat bij Heerenveen? Nee, jouw ton salaris is buur al. Maar iemand die commercieel zoveel voor je club kan opleveren, dan ga je toch niet over een salaris praten? Nee, nou, we praten dan wel hoe je gaat. We hebben wel één ding waar we willen financieel gezond worden. En het wil net zeggen op een gegeven moment, als je een haven het levert heel groot op. Nou ja, dat is nog een verhaal. De situatie voor de situatie besprutsen. Maar wij in principe spelersboet naar u is heel lastig voor de Heerenveen. Ja. Aan de andere kant, je zegt van ik wil een onafhankelijk onderzoek voor dat yield ex-AFS. Ja, maar dat hoeft niet niet heel te kosten, denk ik. Wat net? Dat onderzoek net? Nou, ik ben een liefhebbers in de wereld van, maar die via de VNO toch? En wordt het dan weer Vaas Koopmans? Nou, dat weet ik niet. Ik denk, die doet net verneerd. Nee, nou ja. Joost is het. Hè?
Nee, maar dat heeft toch hoe dit bedragen? Nee, absoluut niet. Dat praat je net op dit soort bedragen. Ik bedoel, dat is absoluut niet weer. Er zijn natuurlijk heel veel gekke dingen neemt, maar dat is net weer. En ik denk dat wij nogmaals altijd een onafhankelijk onderzoek komen zo. Het zo goed best weer van, maar ja, je bent dat voor een yield denken. Er ben ik mensen bij die in Nederland werken wil, die het net yield door. Ik ga geen salaris bij de club, dus wat dat betreft, die ben de klokken nog wel. Ja. Eventjes, Sander, voetballend bij Cambuur. Het gaat weer langzaam, althans als ik daar de woorden luister van jullie trainer Henk de Jong. Het gaat langzaam weer de goede kant op. Ja, voetballend wordt het wel steeds beter. En we gaan ook steeds meer ons eigen spel spelen. Dus dat zie je de laatste wedstrijden weer komen. Er komt weer wat meer strijd in de ploeg, omdat het alles wat beter staat. Ja, maar hoe vervelend is het dan dat er steeds weer een andere keeper op een goal staat bij jullie? Ja, dat is nu omdat Harm natuurlijk rood heeft gepakt weer. Daardoor verandert dat weer. Maar, moet je dan ook weer wennen of denk je van, dat is Leo, dus weer lekker vertrouwd? Nee, natuurlijk. Leo, we weten ook, we trainen elke dag met elkaar. Je weet wat je van een keeper kan verwachten en wat niet. Dus of het Harm of Leo is op de goal, dat maakt in principe niet uit. Nou, dat was tegen jouw oude club, Vitesse. En toen kwam die bewuste wissel dus. Hè? Ja. Schrok jij eigenlijk toen Henk de Jong in de rust zei van... Oké, Leo, jij gaat eruit en Harman komt erin? Nou, schrok is wel heel erg groot natuurlijk. Maar had je het verwacht? Ik had het niet verwacht. En het was natuurlijk apart om een wissel misschien op te offeren daarvoor. Maar... de trainer heeft het zo gedaan. Hij zei ook van, ik kon eigenlijk niet anders. Hij zag aan de reactie van spelers, jullie vielen bij een doelpunt, een fout misschien, vielen spelers op de grond. Hij zei, ik zag die reactie van mijn spelers, ik kon niet anders, ik moest Nienhuis eruit halen. Ja, die keuze heeft hij gemaakt. En ik had hem niet verwacht. Maar hij heeft hem ook uitgelegd aan Leo. En ze zijn gewoon daarna samen weer goed verder gegaan. Dus... er is voor de rest ook niks aan de hand. Oké. Ik ga nog even winnen, want jij zat weer op je telefoon te kijken. Is het nieuws? Nee, ik begrijp dat de bus inmiddels Zwolle gepasseerd is. Zonder dat er een stichtingsbestuurslid midden op de weg is gaan staan. Of dat de buschauffeur een fout maakte. Het is al hier heel rustig. Het is heel rustig. Oké, wat nog wel opvallend is, vond ik eigenlijk, Sven Kums... Ja. Die kennen we ook nog. Is oprop, het wordt een rode duivel. Maar dat vind ik nou een van de mooiste verhalen van het afgelopen voetbaljaar. Ik kom nog wel eens in België, omdat ik redelijk in het wielrennen zit. En dus ik lees ook Belgische kranten. Die man heeft een verdette-status in België. Dat kunnen wij ons niet voorstellen. Ja. Als je de Belgische kranten openslaat, het gaat altijd over Kums. Agent heeft natuurlijk een fantastisch seizoen gehad. Die gaan Champions League nu. En Kums wordt daar toch wel in België als een hele grote meneer gezien. En het is juist omgekeerd. In België is men juist heel erg verrast dat het zo lang geduurd heeft voordat hij Rode Duivel werd. Kijk, en hier in Heerenveen werd altijd een beetje om hem gelachen zo af en toe. Je koerde toch eigenlijk, hij heeft wel een gewaardeerde kracht. Maar hij kon net imponeren. Maar hij is nu een verdette. Hij is in Gent een verdette geworden. Maar soms rent het wel, soms rent het net. Dus krijg ik op een gegeven moment, wat gaat om die heen en hoe zit een trainer daarna? Nou, dat is gewoon en jongens zelf natuurlijk. Er zijn vaker spelers die komen op een gegeven moment bereiken ze het erop. En we gaan mij ook verdetters. Ik lees die een stukje over Maarten de Roon in Italië. Nou ja, als de Italiaanse media leest, Serie A. En ik ben nog bij een wedstrijd in Bergamo in de vakantie. Ja, dat is fantastisch gewoon natuurlijk van die jongen. Want dat mij maakt het. Ja. Dat is ook een droom. En die won ook al een mannetje nog van Sampdoria. En die is die een achtste. Ja. En hij stiert erin als van een der belangrijkste spelers van de club op dit moment. Sterker nog, hij werd in de Gazzetta dello Sport als een van de beste spelers op dit moment in de Serie A gezien. Dat is toch een bizar verhaal eigenlijk. Zo kan het dus gaan. Dus dan voetbal je gewoon als middenvelder. Jij bent ook middenvelder. Jij scoort nog even wat vaker dan Martin de Roon. En dan in één keer voetbal je in de Serie A. Hij heeft andere kwaliteiten dan ik, want hij was natuurlijk een verdedigende middenvelder. Ja, natuurlijk. Dat is niet vergelijkbaar. Dus dat is niet vergelijkbaar, denk ik. Maar ja, het kan raar lopen in het voetbal. Ja. En er kunnen zomaar dingen op je pad komen. En dan daarvoor moet je mooie avonturen aangaan, vind ik. Ben jij een avonturier? Ja, daarom heb ik waarschijnlijk ook dat Tanlien gedaan. Maar even die de Roon terug. Ik was de afgelopen weken ben met een heel groot verhaal over Ivan Basso, die wielrenner. Wat een waanzinnige AC Milan fan is. En een zoontje heeft in de hoogste jeugd van AC Milan. Ja, die de Roon, die wordt helemaal lyrisch als hij over de Roon spreekt. Ja. Ja, dat is Ivan Basso, een van de grootste sporters, beroemde sporters van Italië. Als we vaker spelers, volgens mij is Kuit ik heel let erop rutsen op een gegeven moment. Hè. Er zijn meer spelers die het let erop bereiken en ja, dat is natuurlijk fantastisch. Maar Kuit is natuurlijk wel een ander niveau toen hij naar het buitenland ging. Ik bedoel met te zeggen, ja,
Soms kunnen bepaalde dingen hebben invloed en in één keer gaat het lopen. Nou, dat zie je bij Drone ook. Dat is natuurlijk fantastisch. Ik denk dat is gewoon wel. En wat je zegt van Koems, ja, we hebben wel meer voorbeelden natuurlijk. Dat is fantastisch. Ja, hartstikke mooi. En ik denk dat, ik hoop voor jou ook dat een hele mooie carrière wat dat betreft. Dat is het mooiste wat je kan wensen. En dat jij dus in een grote competitie terechtkomt. Maar zeker. Nederland is natuurlijk ook fantastisch. Ja, natuurlijk. Maar weet jij zelf waar je eigen plafond ligt? Dat weet je zelf ook nog niet natuurlijk. Nee, dat weet je nooit. Heb jij Jong Oranje gespeeld? Nee. Nee, ik ben eigenlijk wat dat betreft pas laat doorgebroken. Ja, dan dan kun je een beetje gaan vergelijken met spelers van dezelfde leeftijd, hetzelfde niveau. Ik heb nooit in Jong Oranje of zo gezeten. Ja, met Schreuder heb je gevoetbald, maar dat was bij Barneveld. Dat was bij Barneveld, ja. Dus, dat was op een heel ander niveau. Ja, leuk. En begint het, deze vraag die ga ik nou elke week stellen, begint het al een beetje te kriebelen? Want nog maar 4 weken, jongens. Het geeft 4-0 op te stoken. Ja, nog maar 4 weken en dan is het Heerenveen Cambuur. Ja, dat klopt. Ja, ik heb er heel veel zin in. Ja, toch? Dat zijn toch de wedstrijden, kan ik me voorstellen. Ja, zeker. Maar win Big Range op een gegeven moment. En dan is dat natuurlijk wel een derby-achtig gevoel. Maar in wezen merk je gewoon dat er sinds Cambuur erin is het natuurlijk een hele andere beleving. Dat is gewoon zo. Ja, begint de partij al wat te kriebelen in nek al? Ja, zeker kriebelt het. Ja. Zo van, weer een duif voor het strepen. Een krasje op de morgen. Nee, dat doen we nog net. Maar we zullen wel dat soort wedstrijden nu. Dat is hartstikke mooi. Ja, maar de helft is toch wel vast, zeker? Ja, ik hoop het wel, Arin. Ik bedoel, de wereld zie je maand logo praten, dus het zal ik nog een paar weken door dan. Hè? Zo is dat. En jij scoort altijd tegen Heerenveen, hè? Altijd? Niet altijd. Nou ja, goed, de laatste keer dan. 2 keer gelijk. Ja, en mooie goals ook. Prima goals. Oké, jongens, hartstikke fijn. Succes morgen in de verste uitwedstrijd van dit seizoen. Ja, wat ga je doen in de bus? Ik denk gewoon klaverjassen. Ja, klaverjassen. Jullie worden wel geklaverjassen? Wat dan wel klaverjas bij jullie? Ja. Dat is mooi. Ikzelf. Maar niet een bus vol van die types met koptelefoons op en iPhones. Er zitten wel een paar jongens met dat. Maar met wie klaverjas je dan? Martijn Barto, Sjoerd Overgoor en Erik Bakker. Oké, en met wie ga jij morgen? Dat hangt van de... ja, dat is elk potje weer anders. Dus, ja, oké. Zijn er valspelers bij of niet? Alleen maar. Oké. Nou, en heel veel succes morgen nog. Tokio staan ze nog naar Almelo. Ja. Veel plezier daar. Ik hoop dat Heerenveen 3 punten pakt. En een heel soort sterkte wensen en wijsheid vooral. Dank u wel, jongen. De komende tijd. En Jaap, dank voor die komst. Ons Safir, Beans Sport hier op internet. Voor nog een hele gezellige dag. Mooi. Roda en Cambuur, dat hek op Twaggeliek. Dat hoop ik voor Cambuur. Cambuur heeft net zo bord in vorm. Ze zijn al wat goede spelers kwijtraken. En dat nekt hun. Wat denk je ervan, Joke? Nou, ik net. Dan ben ik net eens. Beant Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.